De storm en het hegenwetter hebben kwalijk skeerd aanbracht door een waaddieken. Dat liet het wetenschap weten na inspectie. Wel is er een soort rotzooi achterbleun die het oprommen worden mat. Het wetenschap stelt voor de morgen op een ei diekbewaking in bij de Waadkust Del. De organisatie docht dat omdat er weer flinke verheging van de waterstand verwacht wordt. Ik juist en vannacht waren de waaddieken al in de gaten houden. Het wetter op Vlieland kwam juist die tegen heeg te staan. Om 10 uur werd besloten om de coupure in het dorp zitten toch dicht te dwaan. De wetterstand kwam ons 2,84 meter op NAP, haast een hele meter heger als dit op Rekkenenbier. Op het strand van Vlieland liep het eens keer te vallen, omdat er later nog een goede inspectie die in worden. Op dit tijd zit er nog te volle wetter op het strand. Dat hield ik voor de oren waterlanden. Joen en vannacht jouw te Wienendel. De temperatuur loopt om het vriespunt heen en we krijgen rein en sneeuw. Morgen bewolkt, eerst wierte sneeuw, let Rijnwetter en het wordt een graad of 6. De zuidwestenwind is matig en vrij krachtig.